Hey meneer Toon, ik ga straks naar een boerderie. Kunt u nog het meer over vertellen vandaag? Ja, natuurlijk, Jippe. Even denken. Juist, ja. Tja, boerderijen kun je tegenwoordig in 5 soorten opdelen. Dan hebben we op de eerste plaats de populaire melkveebedrijven. Dit zijn boerderijen waar ze koeien houden die gemolken worden. Persoonlijk ben ik dol op melk. Beh. En dan hebben we de pluimveebedrijven. Dit zijn boerderijen waar bijvoorbeeld legkippen voor eieren of vleeskalkoenen worden gehouden. En de varkensbedrijven. Dit zijn boerderijen waar varkens gehouden worden voor vlees. Of varkens om mee te fokken. Varkens die stinken altijd of varkenspoep. Dan hebben we de glastuinbouwbedrijven. Dit zijn boerderijen met glazen kassen waarin groenten zoals paprika's, tomaten of slangkomkommers of fruit en bloemen geteeld worden. De akkerbouwbedrijven. Dit zijn boerderijen met veel land waarop gewassen zoals granen, aardappelen en bieten verbouwd worden. De boer beïnvloedt door zijn werk ook het landschap. Veel mensen trekken er graag op uit om van het boerenlandschap te genieten. Akkers, weilanden, sloten en houtwallen zijn ook een thuis voor wilde planten, weidevogels, konijnen en andere dieren. Boeren en tuinders hebben te maken met de grilligheid van de natuur. De teler van groente en fruit is afhankelijk van het weer en het jaarseizoen. Sommige soorten groenten kunnen alleen in het voorjaar buiten worden geoogst. Andere in het najaar, zoals de winterpeen of juist in de winterperiode de spruitjes bijvoorbeeld. Hey meneer Toon, ik koop altijd verse groenten in een boerderiewinkel bij ons om de hoek. Oké, Jippe, rustig maar jongen. Op de boerderij zie je vaak allerlei dieren. Paarden, varkens, koeien, ezels, kippen, ganzen, geiten en schapen. Waf, waf, waf. En natuurlijk ook een waakhondje en katten. Leuk, Jippe. Een boer zorgt er altijd voor dat zijn vee gezond is. De veehouder verkoopt de mest voor de bemesting van het land. De veehouder fokt zijn dieren vaak zelf. Als vleesvee zwaar genoeg is, gaat het naar de slachterij, daarna naar de winkel en tenslotte op je bordje thuis. Ik eet het liefst de spruitjes en vlees vind ik helemaal niet lekker. Bij de pluimveehouder is het meestal een gekakel van je welste. Hij heeft in zijn stal duizenden kippen. De legpluimveehouder verkoopt de eieren aan winkels of ze worden in een fabriek verwerkt in bijvoorbeeld de mayonaise, snahoep of cake en gebak. De dieren van de vleespluimveehouderij gaan naar de slachterij en belanden in de braadpan van je moeder. Tja, of op de barbecue natuurlijk. De melkveehouder gebruikt zijn weilanden om van voor tot najaar zijn koeien te laten grazen. Maar ook om voer voor de winter te oogsten. Hoe beter het gras, hoe beter voor de melkproductie. De koeien leveren hun melk, de grondstof voor kaas, yoghurt en andere zuivelproducten. Hey meneer Toon, weet ze ook dat een koe alleen maar melk geeft als ze een kalfje heeft gekregen? Ja, Jippe, dat weet ik. De akkerbouwer oogst meestal maar 1 keer per jaar van zijn akker. Sommige producten zoals aardappelen en uien bewaart hij in de schuur. Suikerbieten gaan direct naar een fabriek waar dan suiker van gemaakt wordt. De akkerbouwer teelt steeds andere gewassen op zijn grond. Sommige akkerbouwers telen ook bloembollen of groenten voor de conserve-industrie. Een akkerbouwer heeft meestal landbouwmachines nodig om het land te bewerken en om te oogsten. Ja, en een tractor en een ploeg om het land mee om te plogen. Hé, toch heet gelukkig de bel. Dankjewel, meneer Toon. Ik weet nu alles voor mijn spreekbeurt. Maar ik weet niet of dat allemaal klopt wat ze heeft verteld. Maar ik zal het verder controleren op een echte boerderie.